In deze video laat ik je zien hoe je de draad helemaal naar de naald krijgt vanaf boven naar beneden. De draad zo rijgen dat je kunt gaan naaien. Daarvoor doe je het bolletje om de pin, dus het klosje. Dan zie je hier 1 staan dat de draad er onderdoor moet. Dus dan haal je de draad er onderdoor. Vervolgens zie je hier 2 staan dat hij er omheen gaat. Die dus naar 3. Hier bovenop 4 staan, maar je ziet ook dat er niks hierin zit nu. Dus dan draai je hier aan de zijkant aan de knop, totdat, kijk, daar komt hij al, totdat die naar boven staat. En dan kun je hem daar achterlangs halen. Dan ga je weer naar beneden. Dan zie je daar 5 staan. En daar gaat hij dan ook achterlangs. En dan zie je hier een 6 staan. Er zit hier een pinnetje. Daar moet de draad achterlangs komen. Oh. Kijk, je zag hem schieten van hier naar daar. Je moet hem soms even duwen. Dan zie je hier een 7 staan, een soort plateautje. Dat is dit plateautje. Kijk, je ziet hier ook de 7 staan. Ook daar hoorde je een klik. Dan zie je 8 staan, dus 7, daar hebben we net gehad. Dan zie je 8 staan, die zit hier aan de zijkant. En daar haal je hem langs en dan snij je zeg maar het stukje draad af. Dan zie je hier 9 staan en die ga je nu naar beneden doen. En zodra je deze naar beneden doet, dan zie je hier nummer 7 naar beneden. Zorg ervoor dat het voetje naar beneden is en dat je naald helemaal nu naar boven staat om hem aan de knop te drukken. Dan kun je nummer 9 naar beneden halen. En dan zie je dat er iets uitgeschoten is. En als je hem dan vervolgens loslaat, zie je dat er hier een rondje zit. En zo is de draad door je naald heen gehaald. Zie je? Als je nu wilt gaan naaien, ik heb altijd een proeflapje eronder liggen, dus dan haal ik mijn voetje omhoog, mijn proeflapje eruit en zorg ik dat de draad naar achter ligt.